Wint Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Het is 1 minuut voor 12 voor Cambuur. En hoe nou verder? Ik praat erover met sportjournalist Geert van Thun en 2 oud-topscorers. Mark de Vries, goed voor 52 goals voor Cambuur. En Willem van der Ark, die 62 keer doel trof voor de Leeuwarters. Microsoft, Miami to LA, G4, we taking off. I'm a hard worker, I'm far from the boss, but when it's said and done, I'm owning it all. I know you think it's just rap, just this, just that. Right, nah baby, this my life. Wanna have fun for a night? Then just loosen up your body till it come undone. Loosen up your body, baby, come undone. Loosen up your body till it come undone. Loosen up your body, baby, come undone. Ja, heren, welkom. Even mooi, even die orde beeld om even weer op te showen. Ik bedoel, met uw strijden ben we toch goed van 114 doelpunten van Cambuur, hè? Zo is het toch maar weer. Geert, als dit just, dan verlang je toch echt weer een beetje waarom naar die orde tijden. Heerlijke, lekkere, lange targetman ervoorin. Sterk, lichamelijk. Lekkere bal van de vleugel. Kopdertje in oor slingeren. Wat een nostalgie. Wat een heerlijke spitsen wie in dit is. Ja. Geweldig. Verlangst je nog wel eens aan die tijd waarom, Willem? Denk er nog wel eens om waarom? Vanzelfsprekend dagelijks. Dat was toptijd. Ja, echt? Ja, ik heb 12 jaar kunnen voetballen. Ik vond het echt helemaal geweldig. En wat sprong er dan voor jou uit? Ja, je bedoelt sportieve momenten? Nou, natuurlijk mijn jaren bij Cambuur. Ik heb voor Cambuur de meeste goals gemaakt. Maar ik denk dat Cambuur ook voor mij de springplank is geweest naar een hoger niveau. Ja, want Dus uiteindelijk best nog te lonen kwamen in Schotland. Maar het begon al jaar bij Cambuur. Ja. Ik heb 4 jaar bij Cambuur gespeeld en toen ben ik naar Willem II en via Willem II naar Schotland gegaan. Dus het ging eigenlijk in stroomversnelling. Ja. En Mark, jij hebt ook in Schotland gevoetbald, natuurlijk. Onder andere bij Hearts of Midlothian. Ja. Maar jij denkt denk ik ook met een goed gevoel terug aan je periode hier in Leeuwarden. Ja, ik ben hier gestopt, zeg maar. Dus, ja, waar Willem begonnen is, ben jij gestopt. Ik heb ook hier 4 jaar gevoetbald, dus, maar ja, dat was fantastisch. Ja. En is er voor jou ook één moment wat er echt uitsprong? Ik denk het eerste jaar. Dat was wel heel mooi om mee te maken. Ja. En ja, het is jammer dat het nooit echt gelukt is toen, maar... De promotie bedoel je? De promotie, ja, maar dat waren wel 4 mooie jaren, absoluut. Ja. En als je dan nu kijkt, want ja, het is nu eigenlijk crisis. Mm-hmm. Hoe kijk jij daarnaar? Ja, ik vind het zonde. Ik vind het zonde, want ik denk niet dat het nodig is. Maar ja, we zitten nu wel in de situatie waar we zitten. En, je zegt ook we? Yeah. Ja. Het is wel een domme clubje natuurlijk. Het is, ik vind het nog steeds een mooie club. Ja, en wat er nu gebeurt is dat je na 13 wedstrijden of 14 wedstrijden nu staat waar je staat. Dus ja, je hoort er wel te staan waarschijnlijk. Ja, goed. Ik kan me voorstellen dat je zegt we. Want ja, je bent natuurlijk niet voor niks Mark de Leeuwarder. Hè? Ja. Laten we eerlijk zijn. Ja. Hey, Geert, hoe hard is de klap, is de dreun onkaam van de Graafschap? Ja, dit is het onkaam. Dat is duidelijk. Dit weer zo'n wedstrijd die moest niet winnen. Het weer kan wedstrijd werd wel wat onverst. De gedachte weer wel wat van de Graafschap winnen en Wermschoen we net. Want dat is toch de klap en ploeg. Dan komen we misschien wat in een flow. Dan pakken we Willem 2 uit misschien ook nog. Dan heb je 6 punten meer. En dan wordt er weer op een stuk fleuriger van. En dat hele mooie plannetje is wel in duigen. Dus er weer wel even een stevige dip te constateren. Maar ik ben van een middag op de training geweest. En ik moet zeggen dat de koppen toch wel weer goed staan. Er is wel weer iets van... Kom op, we litten rek achter u. We maken er weer wat van. Ja, nou ben er trouwens 4 ploegen in heel Europa. Die hebben nog geen wedstrijd gewonnen. Cambuur is er één van. Dat is ons zover het negatieve ijs. Cambuur is wel trouwens de enige ploeg die net onder ons zit. Dat is dan weer enigszins positief. Maar heeft ook wel eens zo'n periode meemaken, Willem, bij een club? Dat je ik heb het bij Cambuur meegemaakt in het jaar met Kistenmaker. Ja. En toen ging er ook echt helemaal niks goed. Maar ik moet ook zeggen, crisis en euforie, dat ligt soms heel dicht bij elkaar. Het jaar erop spreken we fantastisch voetbal met bijna dezelfde ploeg, andere trainer. Ja, Korbach. En toen ging alles fantastisch. Dus ja weet je. Zeg maar. We niet met toen het van 16 of zoiets in en dat is maar laatste. Ja, Santje. Ja. Hey, maar jongens, wat de verdediging die krijgt nou een heel soort kritiek. Hè? De verdediging, is dat de jocht eigenlijk? Ik weet niet of dat helemaal terecht is. Want verdedigen, zoals wij het geleerd hebben, denk ik, begint voorin. Dus dat is niet helemaal terecht. Maar
dat er mensen fouten maken, persoonlijke fouten, dat kan je wel opbreken natuurlijk. Ja, maar dat gebeurt vaak, hè? Ja, dat is verschil. Maar zie je moet er wel een beetje in een context plaatsen. Hè. Het is echt wel al je verschrikkelijk misgaan. Er is net een wedstrijd spelen maar dezelfde alve bijgelijks in de hele competitie net. Elke keer het binnen liggen de 10 kleine negentjes wel een ploft iedere keer in van die BMA. En vooral in verdedigend opzicht. Dan is die weer blesseerd, Er is geen vestigheid. En had je dan ook nog, ik heb al vaker zo'n de veldkapitein als Reinen verliezen op het Maar dat wil ik net met Jerry, je Etienne Reinen. Nee, was dat net bij Jerry? Nee, ook net met Jerry. Ik Oké. bedoel, het is net Frans Beckenbauer, hè? Het is geen Frans Het is gewoon Beckenbauer, Etienne maar hij was hartstikke belangrijk. En ik bleef hameren op het feit dat er een Wessel Dammers voor waarom komt. Dat is een talentvolle jongen uit Feyenoord, die nog maar een jongetje hier is. En die krijgt op zijn schouders. En daar gaat het eigenlijk al mis. En dan moest ik nog in een fladdert hier naar de oren van een BM. Een rechte verdediger is er net meer. Maar heel vaak bij standaard situaties gaat het toch ook mis. Ja, oké. En dat is kwaliteit, dat is het punt waar. Er zit ik te weinig kwaliteit in. Er mat meer kwaliteit in. We hebben wat meer ervaring in. Want er zitten hier maar echt alleen maar onvallers aan tafel eigenlijk. En we hebben het over de verdediging. Maar we hebben het Mr. Cambuur vregen. Goed voor meer dan 400 wedstrijden, 420 wedstrijden net te voetballen bij Cambuur. We hebben hem vregen, nou, wat gaat er dan mis bij standaard situaties? Hoi. Johan Abma, Mr. Cambuur. Mag je weer binnenkomen? Ja, kom erin. Je wordt er ook zelf ook nog heel veel op aansproken. Zo, god, wat gaat het even slecht met die club. Zo, ja, dat hou je toch altijd wel, ja. Ja, natuurlijk gaat je dat aan het hart. Dat is nooit leuk om te zien en te horen. Maar ja, weet je, het is de laatste jaren ook fantastisch goed gaan natuurlijk. Nou Johan, dan moeten we maar even zien. Hoe Cambuur het verdieren je tot dit seizoen? Aanval van de Graafschap in de maak. Oppassen geblazen bij de thuisclub achterin. Onhandig verdedigd. Levert dit de eerste treffer op. Dit levert de eerste treffer op. Ja, de wedstrijd dat het moest gebeuren. Hè. Dit zijn ook weer van die kleine foutjes. Ja, daar loop je tegenaan. En ja, dan moet je natuurlijk weer een slag in de ronde voetballen. Weer dat weer rechtbreien. En het is inderdaad net wat Zeist van die bal moet op een hoef. En die moet het stadion niet. De eerste paal, Solanke probeert hem te verlengen. Dat lukt niet. Zo krijgen ze natuurlijk wel cadeau, de doelpunten. Dan kan je wel zeggen van een aanval met niet verdediging gaan. Maar nou ja, dit zijn van die dingen, van die ongelukkige dingen. Dit is nou typisch wat bij zo'n wedstrijd past, denk ik. Die moet op een hoeve en hij raakt hem helemaal verkeerd. En er zit een draai aan die bal en die komt precies bij een spits voor de voeten. En ja, zulke bal moet je heel snel vergeten. Maar hopen dat het niet weer gebeurt. Een geweldige mispeer in de verdediging van Cambuur. Je moet ook 1, 2 of 3 leiders in het veld hebben die zeggen van nou gaat er dit gebeuren en we geven helemaal niks meer weg. Punt. Ben je er wel? Nou ja, daar begin ik wel een beetje aan te twijfelen natuurlijk. Maar zie je, als je de laatste jaren ook ziet wat er allemaal weggaan is en voornamelijk uit het centrum. Ja, daar lever je gewoon natuurlijk heel veel kwaliteit in. En ik denk wel dat je daar een beetje zoeken moet. Ja, Willem, toen zit eigenlijk 1 keer in de 14 dagen in het stadion, in het Cambuurstadion. Johan Abma die zei het nog, we missen eigenlijk echt erin een jongen met echt leiderscapaciteiten. Is dat zo? Dat denk ik wel. Ze hebben sowieso een hele jonge ploeg. En we hebben wel een paar jaar wel, vind ik wel een paar degelijke steunpilaren gehad. In de verdediging natuurlijk op het middenveld. Naar mijn idee hebben ze op dit moment wat kwaliteit tekort. Ik denk dat ze wat spelers erbij moeten halen en dan moet het na de winterstop echt gebeuren. Ja, en de man die dat aan dwam had is Henry van der Vecht. Geert, wat vies je eigenlijk van Henry van der Vecht? Ja, ik heb net zo'n verschrikkelijk soort contact met hem, moet ik eerlijk zeggen. Dus... Ik heb ook een keer bezocht om hem op tafel te krijgen, maar hij kan eigenlijk nooit. Nee, nou. Nee, dat zei misschien ook wel genoeg, toch? Ja, Hij zoekt waarschijnlijk. Wat zei je? Hij zoekt spelers waarschijnlijk. Ja, dat mag ik hopen dat hij dat doet. Nou ja, het zou best aardig zijn dat hij een keer hier om tafel komt om te vertellen hoe dat nou gaat en waar hij nou mee bezig is. Er moeten in ieder geval wel 2 trijspelers bij. Dat Henk de Jong, de trainer Jout van de Monnik, waarom dat wel gebeuren zal in de winterstop. Ja, maar voor het eerst, en eigenlijk bij die wedstrijd in de Graafschap, jij die echt van het publiek, dat Van der Vecht, die krijgt wel kritiek. Ja.
Maar je moet wel realiseren dat je net verder springen kan dan de pols lang is. Het is ziekje voor Cambuur. Hè? Maar je joch je naar de goede man. En het is, je kunt je geen fouten veroorloven. Hè? Dus A, hij een uitermate beperkt budget. En B, mooi voor het uitermate beperkte budget. Ogenblikkelijk de goede speler Helly. Maar Gerard van der Veld bijvoorbeeld, hier eigenlijk net een heel soort yield omhoog. Nee. Die dan volle beter. Ja, als nou zo'n Roesnak bijvoorbeeld zit, dan denk ik, jongen, wat een geweldige scouting heeft dat West om dat jonkie te halen. En dan hebben we Jack Bourne die dat nog net brengt. Dat is wel een beetje het verschil tussen de vorige jaren en nu. Ja. Het is een lastig probleem. Ja, nee, ik zit wel de ziekie maar ja, het is zo makkelijk om de beschuldigende vinger te wijzen. Maar ik wil nooit aan dat het probleem net eenvoudig is voor Cambuur, maar deze beperkte middelen die er binnen. Ja, nee, want bij zien Jedderen Wurkjouwers, Henry van der Vecht, bij RKC en bij Willem II, ben ze echt net heel erg positief over hem. Ja, ik heb geen oordeel. Ik ken net een oordeel in de zin van dat ik Henry van der Vecht zo goed ken dat ik dat nou al je precies beantwoord ken. Ik ging vooralsnog uit van dat het netwerk oké is van Henry van der Vecht en dat er op adequate manier in misschien wel 2 of 3 linies versterking komt. En dan weet je wat je Helly maar ervaring Helly. We hebben die vregen om een kwart eigenlijk de oorkeper van Henry van der Vecht even te beoordelen. En dan hebben we Juster Dien. Kunnen we nou even in de chat. Oké. Javan Andersson nog net. Jong, druistig, misschien talentvol, maar dat komt er nog net uit. Wessel Dammers, ja, te jong denk ik om de verdediging van Cambuur echt te leren. Martijn van der Laan, net fit waarom komen van Grains, had hier het beste hier van zijn carrière gewoon. Krijgt dan een veeg bij Grains omdat hij geen basisplak krijgt en komt dan net als dezelfde Martijn van der Laan waarom. Kai Herings, wanneer zullen we de echte Kai Herings? Valmir Berisha, let op hem. Want hij komt er gewoon in de tweede competitiehalte. Is ik nedig, want er moet in een spits wat gebeuren. Hij komt. Hoe jong, maar je hoe volle verantwoordelijkheid nemen in een elftal dat net draait. Dat mag je van Jamiro Montero net verwacht je. Ik vind Jack Bourne een prachtige voetballer. Maar wat is hij jong en wat krijgt hij wat op zijn schouders? Dat kind haast nog net. Sander Houtkoop, ja. Ja, dan val ik even een beetje stil. Maar ik denk een Bourne kan knellen. En een overgoor moet vrij worden in de kop. En die moet er nog uithellen wat erin zit. Zit meer in. Het snelheid, hij heeft kracht, hij heeft enthousiasme. Maar die lulligheden, die moeten eruit. John Heitinga. Is dat haalbaar? Is dat eigenlijk haalbaar? John Heitinga, bij Cambuur? Ik denk niet dat het haalbaar is, maar... Maar zo'n type zoek je misschien wel. Zo'n type zoek je misschien Ja. wel, ja. Ja, hè? Maar dan moet je ook zo'n type op het middenveld erbij hebben. Ik zeg niet dat het niet is, maar als je praat over natuurlijke leiders, dan moet je wel wat doen. Ja, want Willem zegt eigenlijk ook, de Cambuur mist op dit moment kwaliteit. Denk jij er eigenlijk ook zo over? Nou, ik denk, dan moet je de kwaliteit gaan onderscheiden. Dan zeg ik, de kwaliteit is er in potentie. Want dat is potentie. En ik denk als je spelers haalt die zo jong zijn, die in potentie de kwaliteit hebben, dat je dan eigenlijk moeilijker maakt voor die spelers. Ik zou dan, als ik het zou moeten doen, ja, dan zou ik wel voor iets ervarende spelers gaan, denk ik. Ja, want Geert, ik voel daar eigenlijk helemaal net zo negatief. Nee, maar ik ben ook net zo negatief. Er zit wel talent in. Ik vind het alleen nog, het is alweer, maar dat is een probleem in de hele Eredivisie. Het is te jong en de missen leerders in het veld. Ja. En ik denk maar als het zo is, hè, van, ik ben eigenlijk helemaal net zo negatief, is het dan de schuld misschien van Henk de Jong? Dat ze zo leegstingen. Nee, maar dan mag de goede context ombrengen. Ze hebben echt alles. Wat Chin zit een keer in dit seizoen zit echt Chin. En dat is wat Cambuur een enorme partner speelt. Die blessure golf die ter west is achterin. Die ongelukkige momenten die het altijd in het nadeel van Cambuur is. Ik ben alles wat vliegend hier in het IRF om, want toen het vaak mooi zitten. Ja, dat denk ik, hoe is het in godsnaam mogelijk dat ze dit winnen? Toen wonnen ze het. En nu verliezen ze het. Het is een heel raar samenspel. De wet van Murphy besteedt. En het is wel een beetje hoe Cambuur komen. Ik zeg nogmaals, 2 man ervaring erbij.
dan redden ze het. Daar ben ik van overtuigd. Willem, neem eens Ian Namme. Nou, ik vind Ian zo- Namme, waar moeten ze heljen in de winter? Nou, dat vind ik lastig om namen te noemen. Maar volgens mij moeten we het ook niet te veel dramatiseren. Want ze hebben inderdaad de afgelopen jaren, vind ik hoor, boven hun niveau gespeeld. En Ja. ze hebben moeiteloos de na-competitie ontlopen. Ja. En ver van tevoren wisten we al dat we veilig waren. Nou, dat vind ik echt heel erg knap. Versloegen ze zelfs Vitesse in een fantastische Ja, wedstrijd. nee, Dus maar nog- gewoon heel veel ongelooflijk, wedstrijden. ja, Maar vandaag, voor een club als Cambuur met dat budget vind ik de prestaties echt heel goed geweest. Dus ja, nu zit het wat tegen. Maar we moeten het volgens mij ook niet overdrijven. We zijn een paar keer heel erg gelukkig geweest met huurlingen van topclubs. We hebben huurlingen gehad van topclubs. Dat hebben we nu niet. Want het zijn huurlingen van mindere clubs. Ja. Met Lukaku ging het goed. Met Manu ging het goed. Met Ritsmaier. Die waren allemaal eigenlijk echt aanwinsten voor Cambuur. Waren niet eens de oudste jongens. Maar ze brachten op de een of andere manier wel een stuk ervaring mee. Dus ja, je moet ook een beetje geluk hebben. Maar ik Dus denk wel dat... krijgt nou weer een beetje Er minder. moet natuurlijk wel wat bij komen. Ik denk ook wel dat ze daarmee bezig zijn. Maar ja, ik vind eigenlijk ook wel dat ze op in meerdere linies versterking nodig hebben. Net alleen de verdedigers. Nee, zeker niet alleen verdedigers. Nee. Nee. Eén naam, weet jij een naam? Ik ga me niet wagen aan naar beneden. Nee? Anders ga jij niet. weer in training. Nou, dan moet ik wel even in training. Nee, maar dat wat Willem net zegt. De namen die zijn geweest, die zijn waarschijnlijk... op dat moment waren die net zo oud als de jongens die nu komen. Maar die waren al 2-3 stappen verder. Die waren Dus, verder, ja. dus dan is het ook een stuk makkelijker inpassen. Ja. En ik bedoel, je mag die jongens van 19, 20, 21, die mag je niet... Nee. Ja, eigenlijk... Ja, ze zijn er nu, dus dan moet je ze ook daarop op afrekenen. Maar het is niet echt helemaal eerlijk dan. Nee. Jongens, het is het hier voor. Het begint met een K. De quiz. De quiz. Daar zijn we weer met Henk en Henks quiz. Henk Veerman speelt bij Sportclub Heerenveen. Maar in het seizoen 2009-2010 speelde er ook een Henk bij Heerenveen. Waar wie dat? Is het A. Henk Soetendal? Is het B. Henk Timmer? Of is het C. Henk Hartkamp? Mail je antwoord van naar bient@omroepfriesland.nl en win 2 kaartjes voor de absolute topper Heerenveen Excelsior. Dat is een topaffiche. Ja, en kijk op het moment dat Willem van Aarijk denkt van... Ken het net wat dreger? Maakt ik de winnaar van Vriendenwieken bekend. Pieter Stijgenga van Warkum. Hij krijgt het luxe Cambuurpakket. Het goede antwoord van Vriendenwieken wie Nigel de Jong. Toch nog een naam, Mark. Wie moet Cambuur halen? Sander Fischer. Sander Fischer. Ja, die mag gewoon terugkomen. Een echte leider. Ja, Maar hij kent de club ook. Oké. En nou zeggen we, maar dat is dus al geprobeerd, hè? Dat is al geprobeerd. Ja, nee, Nou, dat is Fischer, dus niet behaald. Dat lukte dus niet. Nee. En wat doet Sander Fischer? Die is verlengt zijn contract bij Excelsior. Ja. Nou, dan weet jij wat er gaat gebeuren natuurlijk. In dat contract zit zo'n prachtige clausule. Die had Rijnen ook. Hij mag voor een appeltje en een eitje weg. Die slaat in de winterstop zijn slag. Cambuur staat weer met lege handen. Dat is het verhaal. Nou, maar nu doe je alsof Sander dat doet om Cambuur een hak. Nee, natuurlijk doet hij dat niet. Cambuur is hij is profvoetballer. Ja, daarom. Nee, maar dat snap ik wel. Ja. Maar ik bedoel, daarmee Ja. heb je de situatie van Cambuur te pakken. Cambuur was bereid om vrij ver te gaan. Misschien wel verder dan ooit. Om Sander Fischer te halen. Toen Rijnen wegviel. Sorry. Ja. En het lukt niet. En nou kunnen ze het vergeten. Want die slaat natuurlijk zijn slag. Dat is logisch. Ja, weet je, er zijn wel meer. Kijk, als je mij een naam door nu vraagt, dan zeg ik Sander. Ja, ik ik ken hem ook. zelf Dat is en goed. ik weet dat hij dat kan. Hij was in jouw tijd was hij wisselspeler. Ja, maar, Hij was niet eens zo goed toen. nou, maar dat zeggen jullie nu. Maar ik bedoel, wij hebben hem gezien op de wedstrijden. Of in de trainingen. Ja. En hij kan echt wel voetballen. En dat bewijst hij nu ook weer elke week. Ja, dat hij kan zeker. voetballen. Maar toen was hij 19, 20, 21. En toen mocht hij die fouten maken. En ook niet maken. Snap je? Op het moment dat hij speelde, kreeg hij op zijn flikker. Als het niet goed ging natuurlijk. Maar nu heeft hij die fouten gemaakt. Hij is nu rijp. Of gerijpt. En dat is gewoon een jongen die er zo bij kan pakken. Ja. 100%. Hey jongens, jullie hebben beide in Schotland voetballen. Wat had eigenlijk, ja, we hadden het net over Cambuur, maar Schotland, wie eigenlijk de mooiste periode voor jou? Bij Aberdeen? Ja, absoluut. Ja? Het voetbalbeleid voor de Schotland is echt fantastisch. Hoe oors is dat wat we hier hebben dan? Nou, kijk, het is sowieso de mentaliteit in Schotland is anders dan in Nederland. Wij zijn in Nederland wel heel erg nuchter. Hè? Het is niet alleen maar voetbal in Nederland. En in Schotland is het eigenlijk alleen maar voetbal. Ik bedoel, als mensen ook geen centen besteden hebben, toch kopen ze een seizoenkaart voor hun favoriete club. Als ze verhuizen van Leeuwarden naar Eindhoven, worden ze geen supporter van Eindhoven, maar dan blijven ze een supporter van Cambuur. Nou ja, wij in Nederland zijn daar veel nuchterder in. Ja. En wat jij staat bij Hearts, Ja. daar heb je eigenlijk ook je beste sportieve periode beleefd. Ja. Word je daar op handen gedragen?
Nou, ik denk niet dat ze allemaal zo sterk zijn. Nee, maar ga je door je rug heen? Ja, hun wel. Ja, nou, zij wel, ja. Nee, het is... Kijk, je kan het misschien een klein beetje vergelijken. Kijk, Cambuur als club, ja, dat is wel... je zou zo de club Cambuur zou je zo op kunnen pakken en in Engeland ergens neer kunnen zetten. Dan is het een volksclub in Engeland. Of in Schotland, dat maakt niet zo uit. Maar het is heel moeilijk te vergelijken. Want wat Willem zegt, het is... Mensen beleven het voetbal toch even anders dan hier in Nederland. Ja, maar je bent een echte liefhebber, want je bent op je 36e ben je gestopt bij Cambuur. Je hebt nog bij ONS gevoetbald. Ja. Bij de amateurs, ook nog in de 3e klas in Den Helder. Ja. Maar dat was geen succes, hè? Nou ja, succes. Laten we maar eerlijk zijn. Laten we zeggen dat het van beide kanten niet heeft gebracht wat we van tevoren hadden afgesproken. Je vond er eigenlijk niks aan? Ja, ik vind het moeilijk. Maar dat zeg ik ook eerlijk. Maar dat weten ze bij ONS ook. Ik vond dat ook moeilijk. Het is betaald voetbal. En dan kom je 2 stappen, 3 stappen lager. En dan... Ik vond de omschakeling heel erg, echt, verschrikkelijk zelfs. Ja. Ja. Echt verschrikkelijk. Ja. Ja, dat zegt genoeg. En je bent nu tegenwoordig spitsentrainer bij Dordrecht. Ja. Ja, hoe ben je daar terecht gekomen? Nou ja, ik ken een aantal mensen bij Dort en ik kom daar niet heel regelmatig, maar ik kwam daar weer eens een keer. Ik was in de buurt en ik belde Marco Bogus. Marco Bogus, ja. Technisch directeur? Ja. En ik zeg, ik ben in de buurt, dat heb je kaartje, dat ga je een kaartje voor me regelen. Dus dat had hij gedaan. En toen was de wedstrijd tegen VVV. En zaten we te kijken naar Yanga. Ja, en eigenlijk komt dat gesprek heel snel op toen ik daar ook speelde. Ik maakte precies dezelfde fouten. En toen we dat met een dolletje is dat begonnen. Nou, misschien moet jij het doen. Ja, misschien moet jij daar eens tijd in gaan steken. Nou, zo is het gaan rollen. Ja, en 6 weken later sta ik daar op het veld, ja. Kunnen we even naar kijken? Ja, mooi. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Ja, toch wel een vertrouwd beeld op het trainingsveld. Je stelt het nooit overhagen om toch nog wat in de voetballerij, want het is nou makelaar. Hoe is het net in de Ik doe heel wat anders. Heel wat anders, ja. Ja. Vergeef het ruzen. Maar het voetbal laat je natuurlijk nooit los. Wat Mark nu doet als spitsentrainer is natuurlijk hartstikke leuk. Ja, wie heeft wel wat voor Dijwest? Jawel hoor, jawel. Maar goed, weet je moet ook in staat zijn om dingen te kunnen combineren. Dat is niet altijd even makkelijk. Nee. En misschien de club het hem ook net echt melden. Of heeft u alle papieren trouwens, of net? Nee. Ik heb zeker geen trainingspapieren, nee. Okay. Hey jongens, op de radio toch een verslag van de wedstrijden van de 2 Friese profclubs. Roelof de Vries zit morgen in Amsterdam bij Ajax RVN. En die wedstrijd begint dan om een kwartier van Jochenen. En Geert jouwt snijn van Jelwe Injan commentaar bij Willem II, Tjin, Cambuur. En dat is dan weer die andere club, Willem II. Klopt. Dus dan hopen ze op een league spul. Nee. Ik hoop absoluut dat Cambuur wint. Ja, dat we dat het achtste league spul werd van jou. Maar Cambuur heeft op dit moment ook wat meer nodig dan Willem II. Ja. Aasen hebben we nog even over de opstellingen. Want dat is echt nice, hè? Ja, opvallend nice. Nou ja, ik kan in ieder geval vertellen dat Sander van der Streek op rechtsback speelt. En Peersma doet niet mooi, want hij is kort. Dus ik verwacht in het centrum van de verdediging Martijn van der Laan. En een versterkt middenveld, denk ik, mijn Born op de linkerkant wat harder. Praten we Aasen verder hoe het op internet, doen we dat. Want heel kwart nog eventjes, Aasen op internet, geven we dus toch, hebben we het ook nog even over het goalen van Foppe de Haan. En dat die me gelijk denken aan dit. Ik wil gewoon voetballen, dat is het gewoon. Mark was ook even emotioneel. Dat dus Aasen, Mark, want dat weet je nog wel, hè, dit? Ja, dit is 3,5 jaar geleden. 3,5 jaar geleden. Praten we Aasen misschien nog wel even verder. Ontstaan via Beansport op televisie. Beginnen ze nog even terug op internet met de Nijbabbel. Zocht ervoor op omroepfriesland.nl/Beant. Waar weer dus ontaast en oors alvast een goed weekend. Dag. Ajax, Jerevingen. Ze kent er net meer, dat liep ook niks van. Dat liep ook totaal niks van. 2-1 van Ajax. Wat denk je ervan, Joke? Nou, ik net. Dan ben ik net eens. Beant Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lease.